Deze week in Limbourgeois. Hofleverancier Alpha Brouwerij maakt verbinding met de natuur. En succes voor thrillerschrijver Anja Niwira. Het gehucht Tull bij Schinnen is volop in ontwikkeling. Enerzijds heeft Alpha Bierbrouwerij hun predicaat mogen verlengen van hofleverancier voor 25 jaar maar liefst. En anderzijds is ook het gebied in ontwikkeling in samenspraak met IBA Parkstad en de provincie Limburg. En daar hoort ook het nieuwe proeflokaal van de brouwerij bij. Wat houdt het nu eigenlijk concreet in, het predicaat hofleverancier? Wat wil dat nu eigenlijk zeggen? Ja, in 1995 hebben we het eerste keer het predicaat gekregen. En nu na 25 jaar kun je het dan verlengd krijgen. En dat is gebeurd. Het wordt gewoon gekeken, wat is de uitstraling van je bedrijf? Wat betekent je in de omgeving? Wat betekent, hoe sociaal ben je als werkgever? En als dat allemaal klopt, dan pas krijg je het. Een nieuw proeflokaal hier. Wat was eigenlijk de gedachte en de filosofie erachter om het hier te bouwen? Hier stond vroeger ook een horecazaak en dat wilden we weer terugbrengen. Die exploitant die hierin zat, al echt jarenlang, die is gestopt, die is met pensioen gegaan. En toen dachten we, ja, we moeten hier toch in Tull weer een horecazaak openen. Want horeca, dat verbindt en verbroedert. En zeker met bier, ja, dat maakt het allemaal heel gezellig. En dat wilden we echt terugbrengen in dit dorp. Daarbij is het ook het verlengstuk van het proeflokaal. Ja, want jullie hebben daar ook nog een proeflokaal bij jullie brouwerij. Hè? Ja. Hoe werkt dat dan? Hoe zit het dan, die koppeling? Dat proeflokaal is 1870 stijl, dus daar willen we echt laten zien van hoe we begonnen. En als je daar een rondleiding boekt, dan eindig je in het nieuwe lokaal, echt van deze tijd. Dus modern, grote raampartij, transparant. Heb je je veel bezig gehouden met het ontwerp? Heb je daar echt je stempel als vijfde generatie wel een beetje kunnen in opdrukken? Ja, we doen dat altijd gezamenlijk. Hè. Kijk, mijn vader is algemeen directeur en mijn broer zit er nog in. Uiteindelijk maak je zo'n grote beslissing, dat doe je samen. Ja. En we hebben daar heel lang ook over nagedacht van hoe we dat zo optimaal mogelijk konden maken. Ja, qua routing ook natuurlijk. Hè? Ja. Buiten, binnen, die rondleidingen wil je hier laten eindigen. Dat doe je niet over één nacht ijs om dat goed in te plannen. Nee, we zijn er wel 4-5 jaar mee bezig geweest. Maar ook we hebben een groot terras gemaakt omdat het is zo'n mooi gehucht eigenlijk hier. Hele mooie natuur. Als je dan buiten zit, heb je ook het gevoel dat je midden in die natuur zit. Ja. Dat wilden we ook echt laten zien. Midden in de natuur en ook het gebied is ook in samenwerking met IBA ook aangepakt. Ja. Of hoe zit dat Klopt, precies? IBA, provincie, gemeente, Beekdalen natuurlijk. Gezamenlijk hebben we dat hele gebied aangepakt en wethouder Van den Broek die zegt het altijd zo mooi, het pareltje Tull moest een beetje worden opgepoetst. En daar ben ik het helemaal mee eens. Ik vind dat een hele mooie uitspraak van hem. We hebben vlonderpaden aangelegd, ook door de Ried- en Biezenvelden. Zo kun je nu het gebied ook verkennen in 3D. Dus je gaat een beetje de hoogte in, waardoor je hele mooie zichtlijnen krijgt op die flora en fauna, wat eerst gewoon totaal onderbelicht was. Het gebouw moest ook passen in de omgeving. Je gaat hier niet iets futuristisch neerzetten. Dus de vorm is heel erg gebaseerd op een oude Limburgse schuur, maar dan wel met materialen van deze tijd. De vierde thriller van Anja Niwira met de titel De Camino is pas verschenen en nu al een groot succes in de Nederlandse boekhandel. Het staat in de top 10 van de meest getipte boeken. Ja, dit is je vierde boek al. Ik kan me goed herinneren dat het eerste boek in Valkenburg gepresenteerd werd. Ja. Heb je ook zelf het gevoel van, ja, ik zit er steeds beter in. In ieder geval het vorige boek, het derde boek, was ook qua verkoopcijfers ook het beste tot nu toe. Ja, en ik heb daar ook de Nederlandse Thrillerprijs mee gewonnen. Ja. Dus daar ben ik wel heel trots op. Nou, het is, deels is het ook een ambacht. Dus je leert steeds makkelijker hoe je dingen moet aanpakken. Ik ben toch natuurlijk een autodidact. Hè? Ik heb nooit een opleiding gehad daarvoor. Maar ik schrijf natuurlijk al decennia heel veel voor de VVV. Je krijgt steeds meer zelfvertrouwen ook. Hè? Als je
Ja, als je merkt dat het heel goed doet en je krijgt lovende recensies, dan heb je ook zoiets van, nou ja, ik kan dat. En dan durf je ook verder te gaan en meer risico te nemen en uitdagende onderwerpen te nemen. Dus ik vind dat heel leuk. Ja, je groeit daarin. Dit boek, Camino, waar gaat het precies over? Het heeft 2 verhaallijnen. Eentje op de Camino via Podiensis in de Auvergne in Midden-Frankrijk. En eentje verhaallijn speelt in Bosnië-Herzegovina tijdens de oorlog in de jaren 90. En feitelijk komen oorlog en vrede bij elkaar. De man van de hoofdpersoon die heeft al lopend op de Camino zelfmoord gepleegd. Ja, die pelgrimsroute zelfmoord gepleegd. Hij was een voormalig vluchteling uit Bosnië-Herzegovina. En zijn vrouw gaat dan eigenlijk onderzoeken van ja, waarom heeft hij dat gedaan en duikt eigenlijk in zijn verleden. Ik kan me nog herinneren toen je begon met dat schrijven dat ze hier in Limburg zoiets hadden van ja, maar die is toch directeur van de VVV, wat moet hij nog gaan schrijven? En wat we hier in Limburg ook wel een beetje hebben, ja maar dat is eentje van ons, dat kan niet veel zijn eigenlijk. Hè? Dus je hebt jij ook echt moeten waarmaken. Ja, nou ja goed, ik heb niet zo de neiging om me veel aan te trekken van de meningen van anderen. Want ja, als je zo om je heen kijkt, het is toch altijd een meningenparade. Hè? Ja. En mensen hebben altijd wel een mening over iets, maar dat moet je nooit op jezelf betrekken. Je volgt je weg. Ik doe gewoon wat ik denk wat mijn weg is en wat ik fijn en leuk vind. En nu is natuurlijk een vraag die menigeen zich stelt van ja, een baan als algemeen directeur van VVV, wat tegenwoordig Visit Zuid-Limburg heet. Dat doe je ook niet even op 2 ochtenden in de week. En dan, het zijn niet van die dunne boekjes die jij schrijft, dus wanneer slaap je dan? Nou, ik doe heel veel dingen niet. En ik denk dat het een kwestie is van in het leven keuzes maken. Hè. Je hebt weekenden waarin je dingen kunt invullen. Ik kijk geen tv. Dus 's avonds, als heel veel mensen gewoon zeg maar op de bank zitten, dan lees ik mijn boeken. Dan ben ik bezig met messen. Ja, bijvoorbeeld. Maar ik doe niet aan shoppen. Ik heb thuis een heel bescheiden sociaal leven. Dus ik loop de verjaardagen niet af, om het zo even te zeggen. Ja. Ik kan heel goed rommel zien in huis, een rotzooi. Dus ik doe vrijwel niks in de huishouding. Je stapt eroverheen. Ja, ik zie het. Ik heb mezelf geleerd om het niet te zien. Ja. En ik heb eigenlijk niet dat tijdsprobleem. Je blijft relaxed. Ik heb juist dat schrijven maakt mij relaxed, omdat je dan in een soort cocon, een cocon stapt. Ja. En zo in je eigen verstilde wereld zit en totaal ontspant. En dat is een hele mooie. Ik heb een vrij analytisch beroep. Hè. Deze kant van mij die is bezig met cijfertjes, met strategie. Die moet heel veel druk, politieke druk, moet ik verdragen. En als ik dan met mijn andere kant bezig ben in het weekend, dan heb ik zoiets van en nu kan ik freewheelen in mijn hoofd. En het zorgt voor balans. Het zorgt voor heel veel balans en ik ben daar gelukkig mee. En als ik het zo inschat, dan ga je in ieder geval als schrijver nooit met pensioen? Nee, gelukkig niet. Ja, dat hoop ik niet. Nee, want als je met pensioen gaat als schrijver, dan ga je meestal de kist in. Hè? Dus dat is niet zo'n leuk vooruitzicht. Maar dat kun je altijd blijven doen. Maar ik denk niet dat ik me hoef te vervelen.